een goede avond. In ons vorig en eerste programma over de straatrepressie hebben we aangetoond welke verwarring er bij de bevrijding in ons land heerste, welke strijd om de macht tussen regering en verzet werd gevoerd, hoe de straatrepressie onvermijdelijk was, hoe regering, rijkswacht en politie een tijd lang machteloos stonden tegenover deze uitbarsting van jarenlang opgekropte haat en wrok, hoe de oorlogsverzetslui overspoeld werden door de mannen van het laatste uur die het recht in eigen handen namen. In ons tweede programma over de straatrepressie, alvorens de gerechtelijke repressie aan bod komt, kunnen we begrijpelijkerwijze niet de zeer vele gevallen van sumiere en willekeurige behandeling naar voren brengen die zich bij de bevrijding en in de weken en maanden daarna hebben voorgedaan en waarin ook personen zijn meegesleurd die voor bestraffing zelfs niet in aanmerking kwamen. Het beeld dat we u zullen brengen kan daarom niet anders dan fragmentarisch en onvolledig zijn. Bovendien is het zo dat 45 jaar na de bevrijding op verre na niet alles bekend is geraakt, omdat niet alleen verzetslui, maar ook echte en vermeende incivieken angstvallig heel wat hebben verzwegen voor hun naoorlogse kring van familie, vrienden, kennissen en buren, een kring die ze zo moeizaam hebben opgebouwd. Men zal wellicht opschrikken wanneer vandaag nog herinnerd wordt aan de toestanden die toen in ons land hebben geheerst, aan de kampen waarin tienduizenden zonder enige vorm van proces in mensonwaardige omstandigheden werden opgesloten, aan moorden die ongestraft bleven, aan plunderingen en brandstichtingen, aan mishandelingen, onteringen en mateloos menselijk leed. Het is een gruwelijk verhaal. Maurits Koppieters vertelde ons tijdens een gesprek dat hij bij de bevrijding te Sint-Niklaas zag hoe verdachten in de openbare waterplaats achter de oude kerk aldaar urine moesten oplikken, hoe de burgemeester van het nabijgelegen Belzele, vastgebonden aan een rijdende beerton waaruit beer liep, steeds maar opnieuw moest neerknielen en de beer oplikken. Onder hen die zich daarbij als oppakkers lieten opmerken, erkende Koppieters geen verzetslui van tijdens de oorlog, nog mensen die Engelse piloten of onderduikers hadden geholpen, maar veel eer sluikslachters, smokkelaars, zelfs breigoedfabrikanten die grof geld hadden verdiend, en de onderpastoor van een Sint-Niklaasse parochie die ook al met een geweer en een driekleurige armband rondliep. Benevens echte collaborateurs werden echter volgens Koppieters ook flaminganten opgepakt die nooit iemand kwaad hadden gedaan. Wat is er zoal met DMS-meisjes bij de repressie gebeurd? Ja, er is heel wat me gebeurd. Heel veel zijn er gefolterd geworden. De schaarleidster van Zoutleeuw, die hebben ze mij haar afgeschoren en mijn gloeiende pek aakkruisen op haar kop gebrand. Dat meisje heeft zelfmoord gepleegd van miserie. En een jong DMS-meisje van Bree, waar ik later mee in Vilvoorden in het gevangen gezeten heb, die was 15 jaar toen ze aangehouden werd. Die hebben ze met gloeiende breipriemen de borsten doorboord. En die hebben ze 8 keren verkracht, terwijl dat haar vader erbij stond. Die hebben ze in bedwang gehouden met een mitraillet. Dat kind heeft verschrikkelijk afgezien. We hebben haar een inspuiting gegeven en naar huis gestuurd. En als ze thuis gekomen is, dan was ze sterven ziek, want dan heeft ze miskraam gehad. En toen ze genezen was, hebben ze terug vastgezet en heeft ze straf met een uitstek. Twee kinderen, een derde in verwachting. In verwachting? Ja. En wat is er met uw vrouw gebeurd? Was zij ergens aangesloten? Nee, mijn vrouw is nooit ergens bij geweest. Die is altijd de moeder van haar kinderen geweest. Ja. Mevrouw Kool, u heeft na de bevrijding een jaar in de gevangenis doorgebracht.
Er is nooit een vervolging geweest, geen veroordeling, geen sanctie. En u was bij geen enkele organisatie. Nee. Uw man was officier bij de Vlaamse Wacht. En men heeft u 1 jaar in de gevangenis gezet. Gewoon vastgehouden. Ja. Kan u ons vertellen wat u daar heeft meegemaakt? Ik heb daar van alles meegemaakt. Ik heb daar onder andere veel honger gelegen. Ik heb daar veel mensen leren kennen. Ik heb veel vrouwen gezien die verkrachte vrouwen. Ja, ik heb wel verkrachte jonge meisjes, ja. Die daar dus in Merksplas een speciale, moet ik zeggen, kliniek, een speciale zaal waar dat die kinderen dus ter wereld kwamen van de verkrachte jonge meisjes. En ik heb 1 jong meisje geweten, die zat daar, die was 16 jaar, die had daar een kind gekregen en die was verkracht terwijl haar vader verplicht was van toe te zien. Het waren vooral de Limburgers, de Limburgse vrouwen, dan moet het verschrikkelijk geweest zijn. Ik heb een jong meisje geweten. En die heeft me dat allemaal zelf verteld. Haar broer was SS-man. En omdat haar broer SS-man was natuurlijk, hebben ze haar vastgepakt. Ze hebben haar bont en blauw geslagen. Ze hebben haar aan een motorfiets gebonden. Motorfiets, ja. Wat hebben ze dan, toen ze vastgebonden was aan de motorfiets, wat hebben ze dan gedaan? Over de kasseien gesleept. Totdat ze dachten dat ze niet meer leefden. En dan hebben ze in de gracht gegooid. En dan hebben ze met beer overgoten. En er ver dood laten liggen. Dan waren er meisjes van, ook allemaal Limburgers, dat moet verschrikkelijk geweest zijn. Hun haar kaal geschoren. En ik heb dan de wonden gezien, de littekens gezien van de brandende sigaretten, waarmee ze dus haar gefolterd hadden eigenlijk wel. Er waren ook meisjes die hun naalden onder hun nagelen gestoken zijn om wat te bekennen, ik weet het niet. In elk geval was het maar om het ging er maar om te folteren, hè, want het had geen zin verder. Die meisjes over wie u het heeft en die vrouwen over wie u het heeft, bij welke organisaties waren die meestal aangesloten? Dat waren heel jonge meisjes die wat ik denk nergens, ofwel bij een jeugdorganisatie, dat kan nooit veel geweest zijn. Hoe oud waren sommige meisjes? Die waren geen 20 jaar. Nee, die waren geen 20 jaar. 16 jaar, 17 jaar. Daarbij komt nog dat die jonge mensen enorm veel honger geleden hebben, hè, in een tijd. Ze zitten nu te staken voor de gevangenis omdat ze niet dit mogen, omdat ze niet dat mogen. Toen hadden de mensen geen eten genoeg. De jonge meisjes zien wenen, hè, van de honger. Hè. Zien wenen van de zien honger? Zien wenen van de honger, onder andere. Dat moederken, hè, met haar kindje, hè, die daar dat kindje gekregen had. Hè. Zien wenen van de honger. In december 1943 werd onderwijzer Peumans door het verzet vermoord in de gemeenteschool Te Herderen op het speelplein in bijzijn van een 80-tal spelende kinderen, onder wie zijn 2 zoontjes van 13 en 14 jaar. Zoals voor de oorlog was hij ook tijdens de bezetting VNV'er gebleven. Bij de bevrijding moesten de zoontjes en weduwe Peumans er nogmaals aan geloven. Wel, we gingen omstreeks 9:30 slapen, ik en mijn moeder samen. Toen hoorden we opeens een gebonk. Ruiten werden ingegooid, rolluiken kapot gegooid, deuren ingestampt.
Er werden met brokken stenen gegooid van de omheining voor langs de straat. De grillen die werden door de vensters gegooid. Wij zijn onder het bed gekropen. We hebben hulp geroepen. En uiteindelijk zijn ze dan toch weggegaan onder druk van Jean Jansen en oud-burgemeester Svenne, die we daarvoor nog altijd zeer dankbaar zijn. Die zijn gekomen met de Amerikanen en toen heeft het gepeupel het moeten aftrappen. We hebben er nooit geen frank schadevergoeding voor gehad. Alles werd geplunderd. We hadden nog geen vork meer om te eten. We hebben enkel één boek teruggekregen met 100 frank erin. Voor weduwe Peumans was het daarmee evenwel niet afgelopen. Het ergste moest nog komen. Heeft men die ook binnengestoken? Verkracht geworden door de partizanen. Je zou het misschien beter vragen aan die mensen wat eerst hun tongen in de bak gezeten hebben, wat mijn moeder meegemaakt heeft. Maar u kan het vertellen, hè? Ja, dat is moeilijk onder woorden te brengen. Dat, ja. Dat is iets verschrikkelijks geweest wat mijn moeder meegemaakt heeft. Ja, met het verzwijgen gaat het nooit bovenkomen, ja, hè? Ja. Wel, ze hebben haar verkracht gehad. Ze hebben haar naak op een draad gehangen gehad en allerlei beestigheden ermee uitgehaald. Was het zo vreed dat u het niet kan vertellen? Nee. Wij mochten ervaren hoezeer diegenen die tijdens de bevrijdingsperiode allerhande baldadigheden hebben ondergaan, er tegenop zien om het doorstane leed nog eens opnieuw te beleven of zelfs maar eraan herinnerd te worden, laat staan het voor de tv in de openbaarheid te brengen. Slechts enkele bleken in Vlaanderen daartoe bereid. In Wallonië is de tegenstand zo mogelijk nog groter. Anderdeels hebben zij die tot dergelijke daden zijn overgegaan het tot nog toe niet gepast geacht deze aan de openbaarheid prijs te geven. Vandaar dat wij benevens op de door ons geïnterviewde getuigen ook zijn aangewezen op het paar publicaties die over de mishandelingen tijdens de repressieperiode zijn verschenen. Het gaat daarbij onder meer, maar vooral, om het einde april 1945 door een zekere A. Brouwers te Tilburg uitgegeven uit het Zwartboek der Zwarten of het Boek der Schande door Klaus Schermsaxe, uitgegeven in augustus 1950. Zo omvatten de 47 bladzijden van Uit het Zwartboek der Zwarte de letterlijke tekst van 32 dikwijls erg aangrijpende getuigenissen van personen uit alle Vlaamse provincies. Personen die met hun initialen en daarboven meer dan eens met hun woonplaats worden aangeduid. Begrijpelijk dat men in de repressietijd zijn getuigenis niet met volle naam en volledig adres liet afdrukken. Het Boek der Schande brengt geen teksten van getuigenissen, maar de beschrijving van de vele baldadigheden en is met tekeningen van Michiel Bazuin geïllustreerd. Wij hebben zelf met getuigen kunnen spreken die een aantal van deze getuigenissen en verhalen van en over slachtoffers van mishandelingen hebben bevestigd, omdat zij die zelf hebben ondergaan of hebben zien of weten gebeuren. Daardoor leken deze getuigenissen en verhalen voldoende geloofwaardig om u hieruit, bij wijze van voorbeeld, enkele gevallen samen te vatten. Laten wij dan maar beginnen in Wallonië, want ook daar werd bij de bevrijding erg tekeer gegaan. Ook daar was het dikwijls een opeenvolging van gruwelijke martelingen en uitspattingen. Te Charleroi werden Rexisten en Waalse wachters in de Trazenie-kazerne aan een paal vastgebonden, afgeslagen en gefolterd. Folteren deed men onder meer door klemmen rond het hoofd steeds verder aan te schroeven om de opgepakte te doen bekennen al wat men hem maar wilde doen bekennen. Te Luik werden nagels uit vingeren gerukt en de slachtoffers moesten daarna de gangen reinigen met water dat met creoline was vermengd. Te Chimay werden Rexisten met het gebit aan beenhouwershaken opgehangen. De La Louvière liet men een collaborateur door een paard voortslepen en daarna werd hem de schedel met een ijzerdraad toegeprangd. Hoe staat u als gewezen verzetsman tegenover het feit dat interneringscentra gedurende verscheidene maanden
hoofdzakelijk in handen van het verzet zijn geweest. Wel, ik geloof dat dat een verkeerde instelling geweest is van de overheid. Ik heb de indruk dat men, zoals in de gevangenissen, de gevangenen had moeten laten bewaken door mensen die deel uitmaakten van een geconstitueerde en gewaarborgde eenheid. En die eenheid kon zijn gevangenisbewakers of die eenheid kon zijn het leger. Onder commando van zijn officieren, die toch wisten welke de regels waren tegenover een gevangene. Want in, na 1944 is de gevangenencollaborateur een gevangene. Ja, of hij collaborateur is, dat moet het gerecht uitmaken. En of hij daarvoor gestraft moet worden, moet het gerecht uitmaken. Maar eens ontsnapt aan die volkswoede, is dat een zeer doodgewone gevangene. En is het dus volgens mij totaal verkeerd die mensen te laten bewaken door elementen van het verzet, waaronder er toch wel enkele zullen geweest zijn die liever een keer een individuele wraakpoging deden. Een invalide Oostfronter was bij de bevrijding, niettegenstaande het aandringen van zijn moeder, zijn broers en zusters, niet naar Duitsland gevlucht. Maar je werd opgepakt en in een donker kot mishandeld, ook door dronken vrouwen. Te midden van het hysterisch gekrijs van de vrouwen was een rauw gehuil te horen. Toen een hoog gegil dat plots als afgesneden ophield. Daarna niets meer. Men had de afgeslagen en bebloede invalide Oostfronter opgehangen. Te Wan werd een man een ganse dag en een ganse nacht gefolterd tot hij de geest gaf. De beulen verschenen voor de krijgsraad. Eén liet verstek gaan en werd tot 5 jaar veroordeeld. Alle anderen werden vrijgesproken. Verzetslui genoten inderdaad van amnestie. Van augustus 45 tot maart 47 waren namelijk socialisten, communisten, liberalen en de UDB, de Unie der Democraten van België, een niet-confessionele en travaïstische verzetspartij aan het bewind. De CVP was door dit linkse front naar de oppositie verwezen. Als minister voor Justitie zat een man van het Onafhankelijkheidsfront, waarvan hij te Londen de afgevaardigde was geweest, de UDB'er Marcel Grégoire, op de sleutelpositie, niet alleen om een door het Onafhankelijkheidsfront geëiste strenge bestraffing van de collaborateurs door te voeren, maar ook om de verzetslui in vrijheid te doen stellen die waren veroordeeld wegens allerhande overvallen en moordaanslagen die ze na de bevrijding hadden gepleegd. Want voor de verzetsdaden van tijdens de oorlog was reeds in juni 1945 een amnestiewet uitgevaardigd. Het Onafhankelijkheidsfront wilde nu ook nog amnestie voor de afrekeningen waartoe de verzetslui binnen 10 dagen na de bevrijding waren overgegaan. Grégoire gaf het front zelfs beduidend meer, tot 4 maal meer dan wat het vroeg. Tot zelfs 41 dagen na de bevrijding werden overvallen en moordaanslagen en andere zogezegde verzetsdaden van vervolging vrijgesteld. Maar laten wij terugkeren naar de voor de ene feestelijke en voor de andere lugubere bevrijdingsdagen. Want de gedurende 4 jaar geleden ellende werd niet alleen op mannelijke verdachten uitgewerkt. Ook in Wallonië moesten vrouwen het erg verduren. Vrouwen werden naakt met het hoofd naar beneden aan de enkels opgehangen, afgeslagen en een grote hoeveelheid water opgegoten. De jonge weduwe van een Oostfronter werd te koop gesteld en de partizaan die haar zogezegd had gekocht, misbruikte haar gedurende 3 dagen en leverde haar dan in de gevangenis af omdat hij er genoeg van had. Een moeder moest bijwonen wat met haar 18-jarige dochter gebeurde. Een zwangere vrouw werd op een tafel vastgebonden en met een matrak bewerkt waarna ze stierf. Een 8 maanden zwangere vrouw werd door dronken FI's, Front de l'Indépendance, mishandeld en verkracht en aan Amerikaanse soldaten overgeleverd. Zij overleed in het ziekenhuis. Een andere zwangere vrouw werd zo zwaar toegetakeld dat ze te vroeg beviel. Het kind stierf kort na de geboorte, de moeder enkele dagen later, zonder dat ze enige verzorging had gekregen, enzovoorts, enzovoorts.
In de inderhaast opgerichte interneringscentra en kampen werd de bewaking verzekerd door het verzet of hetgeen toen daarvoor moest doorgaan. De lijst van de in deze inrichtingen doorstane martelingen is eindeloos. Niet alleen uren met de armen in de hoogte moeten staan, niet alleen gaan liggen in een doodkist die dan werd dichtgenageld, maar vooral het slaan en stampen zonder ophouden met gebalde vuist, met de kolf van een geweer, met het handvat van een revolver in vol gelaat, zodat bloed uit ogen, oren en mond vloeide, zodat tanden werden uitgeslagen, lippen werden opengereten, ogen werden dichtgeslagen of uit hun kassen puilden, schoppen met laarzen in de geslachtsdelen, gevangenen die onder bedreiging andere gevangenen met volle macht tot bloedens toe moesten afslaan. En deden ze dat niet heftig genoeg, dan kregen ze zelf het erg te verduren. Mannen werden ertoe verplicht hun eigen uitwerpselen op te eten, op commando zich voort te bewegen als dieren, te blaffen, te wateren in de houding van honden. Sadistische taferelen werden ineengestoken doordat 10 naakte mannelijke opgeslotenen tegenover 10 naakte vrouwelijke gevangenen werden opgesteld. Gevangenen die werden vervoerd met camions waarop in grote letters het opschrift was aangebracht: vervoer van zwarte varkens. Mannen die lijdzaam moesten toezien hoe hun vrouw met matrak en karwats werd geslagen, precies zoals tevoren de beulen van de zekerheidsdienst dat hadden gedaan. Maar mijn man had zelfs 2 vrienden die al graden aan in de weerstand, gans de oorlog. En dan ze hier in Gent gezien en wat dat er hier allemaal gebeurde, hebben ze een uniform uitgedaan en ze hebben niets meer gedaan. Ze zijn daaruit getreden. Ze hebben gezegd, nee, dat gaat boven ons. Dat gaat niet, hè. De wanhoop was zo groot dat verscheidene opgesloten door verhanging zelfmoord pleegden. Anderen werden doodgeslagen of doodgemarteld. Een collaborateur was zo mishandeld dat hij stervende was. Hij werd dan verder bij de voeten een trap afgetrokken, zodat zijn hoofd van treden op treden voortbonsde. Toen men beneden aanbelandde, was de man dood. Of zoals onder andere gebeurde met Jan de Rijk, die in het fort van Breendonk in de nacht van de 10e op de 11e oktober 1944 vreselijk werd afgeslagen. Ik citeer uit het verslag van een medegevangene. Toen hij uitgeput neerlag, werd hij omhoog geworpen, zodat hij neerplofte, waarna 5 mannen op hem hebben staan dansen. Herhaalde malen smeekte hij om wat water, maar dat werd hem geweigerd. Een paar dagen later was de Rijk overleden. De bijstand van een almoezenier was daarbij ook al afgewezen. Vooral vrouwelijke gevangenen moesten het ontgelden. Het ging hem niet alleen om het schilderen van hakenkruisen met pek op gelaat of lichaam, of het afscheren van het hoofdhaar. Het ging hem vooral om de allerschandelijkste en mensonterende behandelingen, dikwijls van meisjes van 17, 18 jaar. Tepels van borsten werden met sigaretten verbrand. Vreemde voorwerpen zoals de loop van een geweer werden in een geslachtsdeel gestoken. Zwangere vrouwen werden dermate mishandeld dat verscheidene onder hen hun vrucht verloren. Een vrouw is bevallen terwijl haar man daarnaast werd gefolterd. Een meisje kreeg een prop in de mond, werd met geweld op een bed neergeduwd en verkracht, terwijl 3 andere zogezegde verzetslui haar benen en armen vasthielden. De verkrachting werd dan door de 3 anderen nog eens overgedaan. Slagen, folteringen, sigaretten die opgedrukt werden, ophangen aan polsen en dergelijke meer. En onder bepaalde omstandigheden zijn er ook verkrachtingen gebeurd. Ja, dat is dus juist dat tijdens de repressie vrouwen en meisjes verkracht zijn geworden. Ja, dat is juist. U heeft daar, laten we zeggen, persoonlijk weet van. Ik weet er persoonlijk weet van. Ik weet het van cliënten van mij. Maar u verstaat wel dat ik zonder hun toestemming geen namen kan noemen. Heeft u onder hen die u tijdens de repressie heeft verdedigd, verkrachte meisjes en vrouwen gehad? Ik heb 2 meisjes gehad die, wanneer ik bij hen ging in de gevangenis, vertelden dat ze verkracht waren door mensen uit het verzet. Ik geloof dat de ene was in Oud-Gent. Dat was een leegstaande bioscoop, hè? Een bioscoop was dat, die leeg stond. Er was ook een stuk van de partizanen was ook
onder het Belfort. Dat meisje had nog veel vredere. Die was ook verkracht, men had die nogal misbruikt, dat was 18, 19 jaar. En men had werkelijk, wanneer men er genoeg van had van het meisje, als vrouw, had men haar met haar gezicht in de drak gevreven. Te Hasselt werden meisjes onder bedreiging van mitrailletten Amerikaanse soldaten ten dienste gesteld. Eén meisje moest 9, een ander 11 soldaten ontvangen. In Diest waren het eveneens geallieerde soldaten die 's nachts hun prooi op de kamers der vrouwen kwamen uitzoeken. Maar nog meer waren het zogeheten verzetslui zelf die meisjes ertoe verplichtten met hen naar bed te gaan. Meisjes van Vlaams nationalistische huizen die zich hopeloos door God en de mensen verlaten voelden en het recht van de sterkste moesten ondergaan. Twee meisjes werden voor hun leven getekend toen ze werden overgeleverd aan een 25-tal dronken Amerikaanse soldaten. Beurt om beurt en van 10 uur 's avonds tot 5 uur 's ochtends werden de meisjes door de Amerikaanse soldaten geschonden. Een getuige schreef in haar verslag: dit was meer dan tragisch. Het was iets onmenselijks. Het zal ons ganse leven bijblijven. Sommige vrouwen en meisjes waren daardoor zo afgebeuld dat ze na enkele dagen overleden. Zeer berucht was het interneringscentrum in de Wollestraat te Gent, een oude, verlaten en afgetakelde fabriek die bij de bevrijding door het verzet in beslag was genomen om er de collaborateurs, of wat hiervoor moest doorgaan, in op te sluiten. In de Wollestraat, de Witte Brigade, dat was een soort mensen. Er waren mensen onder en ook vegespuis. Want alle dagen hadden wij recht op een wandeling. En als er een van die mannen zijn ogen op u liet vallen, wist een dag. Mocht er gerust zijn, s'nachts, dan ze in die zaal kwam, want dat was een zeer grote zaal. Hè. Ze hadden allemaal wapens die zeer gevaarlijk waren. En die verweld s'nachts met een pijl of een klein licht tussen ons komen. En daar de een of de ander uitpikken. En dan zijn uitpikten, waarom? Een vrouw daaruit haalde. Ja, waarom? Dan kun je wel denken waarom. Hè? En die zeg het dan maar. Ja, en die vrouwen terugkwamen. Het zanderdags of zo, dan waren die verplicht van daar betrekkingen mee te hebben. En die hadden allemaal wapens die schiet klaar waren. Want zelfs op de nacht zijn ze een keer in de voet geschoten van iemand die daar opgesloten was. Wij waren zeer bang. Van een vrouw bedoelt je? Een vrouw, ja. Ze zijn in de voet geschoten en wij waren en zeer... Hoe kwam dat? Dan ze daar s'nachts kwamen, tussen gevlogen in. Ja, dat waren allemaal wapens die ze niet kenden. Zeer gevaarlijk. Hoeveel mensen, collaborateurs, waren daar opgesloten in de Wollestraat te Gent? Op een zeker ogenblik waren we daar met 4.500 mannen en 1.500 vrouwen. Wie waren die vrouwen die daar opgesloten waren? Die vrouwen die daar opgesloten waren, dat waren vrouwen van VNV'ers, van Vlaamse wachters, van Oostfrontstrijders en al die iets of wat met VNV of de Duits te zien had, is er binnen gestoken geweest. Werden er ook collaborateurs geslagen? Ja. Ik ben een keer op de nacht naar het toilet geweest en daar stond er op een van de, in de drive, allee, er was daar aan de trap een kleine plaats, en daar stond daar een jonge man. Ik heb gehoord dat ze zeiden dat het een SS was. En hij moest met zijn armen boven zijn hoofd blijven staan en hij bloedde uit zijn oren en uit zijn neus. Hij was verschrikkelijk vooraan te zien, hij schreide het zelfs. De slagen heb ik niet zien geven, maar hij had er wel veel gehad. En nadien heb ik oren verteld, hè. Ik heb niet gezien dat hij doodgevallen is. Er zaten wellicht ook SS'ers in die Wollestraat opgesloten. Ja. Ik heb op een zekere dag op de wandeling gezien dat er op het middenpleintje stond er een groot onderkot. En daar lag zogezegd een SS in, met zijn bovenlijf daaruit, want dat was te klein. En alle kwartieren moest hij blaffen, zoveel mogelijk, like een hond. En daar stond een pan, een teil, met water in, waar dat hij moest van drinken. Zoals een hond? Ja. En hij moest dus geregeld blaffen?
Blaffen, ja. En hij deed dat ook? Ja. U is als advocaat van collaborateurs geweest meer dan eens in de Wollestraat hier te Gent geweest. Heeft u daar zelf iets beleefd? Ja. De Wollestraat, dat was toen opsluiting, een school, geloof ik, of zoiets. Een opsluitingsoord voor de dat collaborateurs. Dat was een opsluitingsoord waar de mensen allemaal in zalen staken. En ik ben daar een keer met mijn fiets aangekomen. Op die moment zie ik dat men bezig is met een mens te mishandelen. Men had hem opgebonden in een hondenkopt. En men zette een teller soep voor hem. En gebonden met zijn armen op de rug, heeft men zijn hoofd in de soep gestoken. Men verlustigde zich op die wijze met mishandeling. Ik ben ertussen gekomen. Ik heb daar geroepen dat ze de methodes en de manieren van de Gestapo's niet op zo'n manier moesten in de praktijk stellen. Ze zijn naar mij gevlogen, hebben dan toch mij niet vastgepakt, maar hebben dan de spaken van mijn fiets kapot gestampt. De procureur des Konings, meneer De Heem, is dan gekomen en gezegd dat ik zeer goed gedaan heb en dat men zou op een of andere manier tussen gekomen zijn dat zo beestigheden niet verder gebeurden. Voor de bevrijding telde ons land 31 gevangenissen met plusminus 4.500 gedetineerden. Bij en na de bevrijding werden deze gevangenissen weliswaar met ongeveer 14.000 personen werkelijk volgepropt, maar ze konden vanzelfsprekend niet de tienduizenden opgepakte en van incivisme verdachte landgenoten opvangen. Vandaar dat gedurende enkele jaren, soms enkele maanden, interneringscentra en kampen werden opgericht. De toevloed was zo overweldigend dat niet minder dan 170 centra inderhaast werden geopend. Want bedroeg het aantal gedetineerden de 1 januari 1945 reeds 43.598 personen, dan steeg dit aantal binnen de daarop volgende maanden tot meer dan 60.000 opgeslotenen. Niet alleen in gevolge de terugkeer van een aantal collaborateurs, maar ook in gevolge de massale wederopsluiting van de geïnterneerden die tevoren in vrijheid waren gesteld en opnieuw werden opgepakt toen de politieke gevangenen uit de concentratiekampen terugkeerden. De bevrijding van begin september 1944 en de daarop volgende weken en maanden was de tijd toen 10 gedetineerden samen in één enkele cel werden opgesloten met alle gevolgen van dien. Het was de tijd dat misdadigers van de ergste soort en zware gevallen van collaboratie samenzaten met VNV'ers of andere Vlaamse nationalisten die weliswaar overtuigd waren geweest van de noodzaak van een nieuwe orde, maar nooit hadden verklikt, nooit een uniform hadden gedragen of een wapen in de hand hadden gehad. De tijd toen prostituees samenhokten met 15, 16-jarigen van de Dietse meisjesscharen of met huismoeders, wie er enige schuld erin bestond dat ze met een incivik waren getrouwd. Om dan nog te zwijgen van verdere familieleden die eveneens maandenlang, in sommige gevallen tot meer dan een jaar werden opgesloten en daarna werden vrijgelaten, omdat tegen hen feitelijk niets anders in te brengen was dan dat ze familieleden waren. In de kampen waren gelukkig nog mensen zoals een pater Longinus. Eerwaarde pater Longinus, u is nu bijna 90 jaar oud. Al meer dan 40 jaar geleden is u almoezenier van het kamp van Lokeren geweest, waarin personen werden opgesloten die beschuldigd waren van collaboratie met de Duitsers. Hoe lang is u daar almoezenier geweest? 3 jaar. Van wanneer af? Van oktober 1944. En hoe had u tijdens de oorlog tegenover de Duitsers gestaan? Oh. Helemaal niet Duitsgezind. Verre van daar. Alles behalve? Alles behalve, ja. Liet je dat ook blijken in uw preken dat jij op die Duits was? Dat is wel enkele keren gebeurd. Totdat iemand, die eigenlijk van Duitse afkomst was, me kwam zeggen, pater, nog 1 keer, hè, een preek in die naart en je vliegt naar Duitsland, naar een concentratiekamp. Ja. Dan ben ik natuurlijk heel braafjes gebleven. Ja. Hoeveel personen zijn in het kamp van Lokeren opgesloten geweest?
Men heeft me altijd gezegd dat er 22.000 geweest zijn. Heeft men daar ook niet een groot aantal oorlogsburgemeesters opgesloten? Ja, er waren er heel wat. Hoeveel zo? Ongeveer alleen. Ja, ongeveer. Een paar honderd toch zeker? Een paar honderd? Ja. En 300 onderwijzers. En 300 onderwijzers? Ja. Er waren er veel. Die vele duizenden die hier in het kamp van Lokeren hebben verbleven, verdienden die volgens u om opgesloten te worden? Belangen niet. Ik zou zeggen nog in 5%. Maar zie, dat is zo gegaan. De oorlogsburgemeester Stan de Bruin die was natuurlijk gaan lopen. In zijn plaats kwam dan automatisch de eerste schepen en dat was Boer van Wallen. Boer van de Wallen? Ja, een brave mens, maar die zeker niet bekwaam was om zoiets te doen. Die had niet beter gevonden dan een hoop blanco papieren in handen te geven van de baas van de OF. Van het onafhankelijkheidsfonds? Ja. Blanco papieren, zegt u? Blanco aanhoudingspapieren, hè. Ja. En ja, daar werden natuurlijk opgezet al de namen die ze gaarne kwijt waren. Dus al de tjeven gelijk ze hier in Lokeren zeiden. Ja, ja. Ik heb daar veel foto's gezien van in die winter daar van 44, 45. Ja. Dat was een barre winter, hè. Ja, en ik zie daar allemaal sneeuw enzovoorts liggen. Die mensen lopen daar in de sneeuw. Tijdens de winter was er verwarming in die barakken? Dat geloof ik niet. Ah? Denk ik niet. Waarom niet? Ik heb nooit geweten, toch? Ah, waren er dan geen kachels? Denk ik niet. Er waren geen kachels in die barakken. Hoe zouden ze geplaatst hebben? Er was weinig plaats vrij. Hoe was het hier in het kamp met de verzorging gesteld? Ja. De verzorging. Ja. We moeten daar toch over praten, hè. Dat zal nu wel geen luxe hotel zijn geweest, hè. Ja, maar natuurlijk niet. Dat kon ik niet, hè. Je bent precies gegeneerd in verband met mijn vraag. Ja. Dat is toch normaal dat ik die vraag ging stellen, hè, pater? Ja. Huh? Ja, die mensen lagen op strooien daar, hè. In het begin was dat we vier boven elkaar. Ja. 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 En dan voor de rest, ja, de wc. Dat was een tier nationaal, hè. Een tier nationaal, de wc. Ja, wat wil je daarmee zeggen met een tier nationaal? Ja, die ging boven een stok zitten, hè. Op een stok zitten zo? Ah ja, op een hele lange rij zo. Ah ja. Het schijnt dat er ook dysenterie in dat kamp geweest is. Ja, dat is de keer geweest. En met zo'n toiletten op die stokken daar, een tier nationaal, moet dat ook het een en ander geweest zijn, hè? Ja, ja, maar luister, er waren er veel die niet geraakten dat bij die stokken, hè. Ah. En in de barak zelf, oh, dat was een verpesting ongehoord. En Gaston Veermans lag, daar ook in de ziekenzaal. Ja. Hoe was het daarmee? Was die ook? Oh god, ja, die kon natuurlijk niks krijgen van zijn thuis. Ja, die vrouw had geen inkomen. Ze had met kinderen. Hij had veel kinderen, hè? Ja, hoeveel, dat weet ik niet. Maar in ieder geval, ik heb zoveel mogelijk voor die mens gezorgd, gelijk ik voor anderen gezorgd heb ook. Ah, andere dan geestelijke zorg? Materiële zorg bedoel je? Ja, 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 ja. En wat ja, deed u als materiële zorg bijvoorbeeld? Broden meebrengen. Maar broden? Broden, ja. En kon u die zomaar openlijk binnendragen? Wat is te zeggen, hè. Ik had daar een mantel. Ik zou kunnen rechtstaan en een keer tonen hoe die zak erin zit. Het zijn wijde mantels, ja. Ja. Dat weten we wel. Moet u tonen anders? Nee. Ja. We kennen die wel. Dat zijn van die wijde mantels, ja. Wat is te zeggen, ja. Maar in die mantel zitten een grote zak. Hè. Ja, ja, ja. En in die zak staken soms drie broden. Die je binnenbracht? Die ik binnenbracht. Ah, ja. Onze overste was op dat punt een hele brave vent. Die zei, pak maar mee wat je kunt. Om die te helpen? Om die mensen te helpen. Ja. Je hebt mij laten verstaan dat er in het begin in dat kamp voedseltekort was. Hè? Ja, als je brood ging binnendragen, ja. In de ziekenzaal dan nog. Hè? Ja, ja, maar als er zo'n voedseltekort was, pater, ja. Speelde die aanvankelijke bewakers, speelden die daarin geen rol? Wat je zeggen, er waren er, hè, die voor een boterham 100 frank vroegen. 100 frank voor een boterham? En 100 frank om een brief te brengen naar Gent. Uh-huh. Men heeft mij gezegd dat dat jij daar veel geld in gestoken hebt. Dat heeft mij een beetje verwonderd, want
Jij mocht als pater geen geld hebben en had veel geld, zei ja, men mij. Ja, maar luister, ik was fotograaf, hè. Ja, veel foto's gemaakt, ja. En dan veel kinderen fotografeerde. Ja, ja. Daarmee. En mijn oude provinciaal, die had me destijds gezegd, wat je aan foto wint, mocht je aan foto besteden. Ah. Dus ik mocht mijn fotokas houden. Ah, ja. Maar ja, in die dagen heb ik die dan gebruikt om mensen te helpen, hè. Hier en daar een advocaat betalen. Een advocaat betaald? Wel, ja. Luister, die advocaat is zelf hebben flink met mij gelachen. Ah? Ja, ja, tuurlijk. Maar die stomme kloot, zei ze. Hoe zei ze? Die stomme kloot. Over u? Ja. Ah, ze vonden u een stomme kloot? Ja. En was dat omdat u hun veel geld gaf? Omdat ik het betaalde voor die sukkelaars, hè. Die advocaten natuurlijk, die hadden een hele slechte naam toen, hè. Ah? Ja, omdat ze, ja, ze hadden veel werk, ja. Ik kon ze niet missen, hè. Om maar die slechte naam, waar kwam die van voor? Ja, ja, natuurlijk. Hè. Dat was iedere keer, hè. Provisie. Ja, kunt gij zo eens een voorbeeld geven, zo? Van een advocaat die daar het een en het ander aan verdiend heeft, allee? Ja, zou kunnen het voorbeeld geven van de oorlogsburgemeester van Sint-Niklaas. Dat is een zekere Van Haver. Maar ja, die advocaat van Haver, die zegt liefst wachten, hè, niet te gauw voorkomen, want de straffen zijn altijd zeer zwaar in het begin. Ja, ja. En stilaan wordt dat wat zachter. Ja, ja. En daarmee natuurlijk. En was dat... Had er nog een tweede reden, ja, je moest dan natuurlijk een beetje provisie hebben. Hè. Telkens, ja. Iedere keer wat provisie. Ja, ja. Bij zover dat dat samenkwam op zoiets van 145.000 frank. 145.000 frank van toen? Van toen, maar ja. Pater, dat moeten we nu vermenigvuldigen met 20. Dat is een reusachtig kapitaal van een advocaat. Ja. Ja, het was geen arme mens, precies. Maar er zijn er wel geweest die... Een chique advocaat, gelijk hier de Pesserooi bijvoorbeeld. Ah, de Pesserooi, ja. van Hier Lokeren. Lokeren, ja? Ja, die had zich het geval aangetrokken van Robert de Leeneer. Ah, ja. Dus de oorlogsburgemeester van Zeelen. Ja. En die heeft er werkelijk enorm veel voor gedaan. En die heeft als ereloon gevraagd 4.000 frank. Dat was natuurlijk veel minder dan die 145.000 van de ander. Ja, dat was een groot verschil. Ja. Heb jij Veermans daar in het leven gehouden? Ah, ja. Zolang als je daar geweest is. Ja. Die heeft hier die fameuze mis gecomponeerd, Missa Recollectionis. Ah, met Kerstmis? Met Kerstmis, ja. 44. Ah, ja. Ja, dat is een dag die ik nooit in mijn leven zal vergeten. Die Kerstmis van 44? Ja. Waarom? In de tijd begon men met het communie uitdelen, als er veel volk was, ja. Van het begin van de mis. Hè. Ah, ja. Nu is dat altijd aan de communie van de priester dat gedaan ja. Wordt. Maar vroeger begon dat dus bij het begin van de mis. Ja. Met een helper, de almoezenier Van der Donk, ja. Die deed de mis. Ik deelde de communie uit van in het begin. Maar als dan gezongen werd door ons koor, ik moet u zeggen, het is een actie, ik heb nooit schoner over zingen dan daar. Ja. Ze konden de beste stemmen uit al de barakken nemen. Ja. En... Ze hadden keuze genoeg. Ja, ze hadden keuze genoeg. Terwijl gezongen werd, Quitolis peccata mundi. Gij die de zonde van de wereld wegneemt, miserere, heb medelijden met mij. En die miserere, dat was gelijk een schreeuwen. En terzelfde tijd voelde je op mijn handen de tranen rollen van... Als je de communie uitdeelde. Terwijl ik de communie uitdeelde. Vielen die tranen van de opgesloten op je handen? Van die mannen, ja. Zozeer waren die gepakte. Nu, ik moet u zeggen, die dagen waren zware dagen, hè. Kerstmis, Pasen. Ja. Hè, dan dachten ze aan hun gezin. Ja. Ze dachten aan hun gezin en aan hun vrouw en kinderen. Ja, natuurlijk. En, want daar waren grote problemen mee, hè? Daar waren zeker problemen mee. Welke bijvoorbeeld? Nou ja, vele vrouwen die... Ja, God, geen inkomen meer hadden, hè. Ja. Die daar zaten, alleen met hun kinderen, ja. Ja, met hun kinderen. En, ja. Wat dan? Soms was het onvermijdelijke is geweest. Ja, wat was dat onvermijdelijke? Ja, dat er dan een andere vent bij te pas kwam, hè. Ze gingen bij een andere vent? Ja. Om in leven te blijven, hè. Ja, om mee te hebben. Want
Dat was niet zozeer voor andere dingen, hè, pater? Dat ze bij die andere vent gingen? Voor seksbelangen niet. U hebt mij daar straks voorbeelden aangehaald van gevallen waarin geprofiteerd is van de toestand van de opgeslotenen, hè? Of de toestand van hun gezinnen. Daar hebben we zo'n trieste geval mee gemaakt. Er komt een vrouw op mijn bureau en vertelt dat de substituut voorstelt. Een substituut van de krijgsauditeur, hè? Van de krijgsauditeur, ja. En voorgesteld heeft wat? Een paar keren bij hem te komen slapen. En dan zou je zorgen dat haar man naar huis kon gaan. Ah, ja. Een tweede vrouw. Een tweede vrouw ook nog? Ja. Een derde vrouw. Ja. Ik denk, wat voor ding, maar dan begint het een beetje zwaar te wegen. En die derde vrouw, ik schrijf dat op een blad papier. Zeg, een verklaring. Ja, wilde jij dat tekenen? En heeft ze dat gedaan? En die heeft dat getekend. Huh? Dat heb ik gestuurd naar de auditeur-generaal. Uh-huh. En die man, die heeft natuurlijk, is afgezet en heeft bak gekregen. Hoe oordeelt u over de wijze waarop de repressie in ons land gevoerd is geworden? Een van de gevangenen, de VNV'er, die legt me zijn geval uit. God, miserie thuis, al wat gewild. En ik kon niet geholpen worden door zijn vrouw. Ik kon niet geholpen worden. En volgens wat hij zei, had hij praktisch niks misdaan. Ja, lid van het VNV, hè, dat was alles. Ja, kon ik dat niet onderzoeken. Hè. Maar ik dacht, ik ga toch proberen om die mensen te helpen. Ik ben naar het Wilsonplein gegaan. In Gent, waar het auditoraat was. Ah, ja. Om de gunst te gaan spreken van die man. Om voor die man te spreken. De auditeur kreeg ik niet te zien, maar het was een substituut die me te woord stond. Ja. En toen ik al mijn argumenten ten bate van die man had voorgelegd, dan zei die, dat piepjong advocaatje, mais mon père, il y a ici pas question de justice, il y a question de revanche. Il faut que le sang coule. Maar pater, zegt hij, er is hier geen kwestie van gerechtigheid, maar van weerwraak. Bloed moet er vloeien. Dacht in mijn eigen, dat is de repressie. Dat is voor u de repressie? Dat is de repressie. Want feitelijk, onze algemene indruk in het begin, dat was dat ze de Vlamingen wilden kapot krijgen. Heel de Vlaamse beweging. In 1945 ontdekte de geallieerde legers en later de openbare wereldopinie met verstomming en ontzetting de afschuwelijke realiteit van het nazi-kampensysteem. Een tweede storm van haat en wrok brak los. Dat zich begin september 1944 ergerlijke dingen hadden voorgedaan, kan men zeker niet goedkeuren, maar kan ten hoogste trachten te begrijpen. Het was toen erg gevaarlijk zich met het optreden van het verzet te bemoeien. De magistratuur hield zich op de vlakte, aangezien ze niet kon rekenen op het ongewapend patriottesdeel van de Rijkswacht en de politie. Maar in mei 1945, bij het einde van de Tweede Wereldoorlog, na 8 maanden bevrijding, waren Rijkswacht en politie gezuiverd en gewapend en was de tweede golf van straat- en verzetsrepressie des te onaanvaardbaarder. Het is duidelijk dat de overheid toen wel bij machten was om in te grijpen, doch heeft laten begaan. De straatrepressie is tot 2 maal toe in ons land mogelijk geweest. De eerste keer in september 1944 en dan nog eens in mei 1945. Met andere woorden, is de Belgische overheid, de gevestigde lichamen, zijn die daar niet tekort geschoten? Wel, dat is ook mijn mening. Ik denk dat de gevestigde overheid. Bij de bevrijding is dat wat anders. Het land lag een beetje uiteengeslagen. Je bedoelt in september 44? In september 44, wist niet goed meer wie de macht had. Had het verzet de macht? Had die regering van Londen eens de macht? De gevestigde instellingen stonden op hun kop. Dus dat daar een periode geweest is, een intervallum van 8 dagen maximum, waarin de overheid niet heeft kunnen ingrijpen, soms niet heeft willen ingrijpen.
Dat is begrijpelijk. Het is niet meer begrijpelijk in mei 1945. Alhoewel daar de reactie van de gewone mens veel duidelijker is. Men ziet als een soort van levende kadavers de politieke gevangenen uit Duitsland terugkomen. Men ziet ze alle dagen terugkomen in steeds slechtere toestand. En dan komt dat opgekropte kwaad, dat opgekropte medelijden voor die mensen. Dat woede, woede ook. Zeer, zeer sterke woede bij het aanzien van wat er met die mensen gebeurd was. Dat wil zeggen een ogenblik waarop in al zijn vreselijkheid, in al zijn wreedheid, in al zijn inhumaniteit herinnerd werd aan wat die bezetting betekend had. En de schuld daardoor werd nog groter van degene die gecollaboreerd hadden, want men besefte nu met wie ze gecollaboreerd hadden en om wat te doen. Ja. Dus het was duidelijk. Maar die, ja. Maar het waren toch niet die collaboratiemensen die de concentratiekampen hadden ingericht? Dat waren toch de Duitsers, hè? Wie had de Duitsers daarbij geholpen? Wie was door de collaboratie zijn akkoord gaan betuigen met alles wat de Duitsers deden? Dat is toch duidelijk, dacht ik, hè? Als je collaboreert met de bezetter, dan moet je weten wat die bezetter waard is. Collaboreren met dit regime betekent akkoord zijn met wat de leiders van het regime zeggen. Ik was nog maar een uur thuis bij mijn moeder en ik was me juist aan het wassen. Mijn haar en mijn verzorgen en proper goed aan het doen. Ik was twee, drie weken dat ik me niet gewassen had. Onderwegen, had me op te lopen op de sukkel. Toen er een wagen stopte met vier rijkswachters in. Want ik denk dat weer niet voldoende was voor mijn kamer te halen. Ze hadden er vier nodig. En ik moest mij verklaren verhoor naar Sinterklaas. En daar werd ik dan terug onderhoord, daar de rijkswacht. En dan ben ik in het cachot de nacht gestoken. Dat ging allemaal heel goed, allemaal heel tammelijk vriendelijk. En van daaruit ben ik dan zondags naar de nieuwe wandeling gevoerd in Gent. Naar het gevangen. En heb dan een paar dagen gezeten en dan moest ik de allereerste keer naar het onderroer bij de krijgsauditeur. Maar de gendarme die flikte dat zo, die zette in een wagen 30, 40 meter van de ingang van het gerechtshof, waar die auditeur zat. En dan moesten er een haag van mensen die er stonden. Vier, vijf, zes. En dat was dan... Rijen, vier, vijf, zes. Ja, ja, mensen die er stonden. Vrouwen en mannen met messen en met stokken en met pik en met al wat ze maar bij hadden. En je begon aan het begin van die rij. En je was gewoon like, met een man of acht of tien dat je naar het onderroer moest. En tegen dat je het einde van die rij wordt, tegen dat je aan de poort wordt, had je geen kleren meer aan je lichaam. Hadden ze mijn haar afgesneden. Een vrouw heeft dat gedaan, met een broodmes. Men dacht dat ze mijn keel ging afsnijden. Godzijdank was het maar mijn haar. Dan hebben ze mij een hakenkruis op mijn hoofd geschilderd. Op mijn rug. Met wat? Met pik. Met pik. Op mijn rug een paar, op mijn armen. Daar was ze vegen konden, want je liep gewoon ertussenuit. Hè. En dan was ik al... Dan hebben ze mij ook nog... Er was een stuk grindweg dat je moest oversteken. Assen. De zwarte assen. En daar hebben ze mij dan op mijn rug twee keren doorgetrokken. En dan hebben ze mij eens omgedraaid en dan hebben ze mij eens op mijn borst erop vooruit getrokken. In de assen. Bloot, naakt? Ja, naakt. Huh? En dan hebben ze me binnengeduwd in die poort. Ze hadden me allemaal tezamen in een zaaltje, mannen en vrouwen. En zes mannen. En we zaten nog allemaal bij moeders van Oostfronters en zusters van Oostfronters en degene die lid geweest hadden van het VNV of van de D-vlag. Of het waren toch allemaal zo denkende. En zeker nog een blik is aan de wijstand binnengekomen. Daar wil ik er wel op drukken, de wijstand van de laatste dagen, de wijstanders van september. Want de echte wijstanders die heb ik nooit van mij gemaakt. Die hadden dan hun plezier erin van hun sigaretten uit te duwen op ons armen. Ik heb er litiekjes even. Ik heb er litiekjes van. Ik op heb uw armen? Van op mijn rug. Ah, op uw rug ook. En die hebben dan een alkenkruis op mijn linkerborst gebrand met hun sigaretjes. En bij die anderen ook verschillende. En dan hebben ze me gewoon vastbinden onder stoel, omdat ik hysterisch weer. Ik had het schoon op mijn mond van de schrik. En hebben ze me gewoon vastbinden, zo, met mijn armen. De litiekeskunde heeft trouwens van zin als ik het deur laat zingen. De remen, de stremen, erocondijse kant, de stremen.
want dat was bloederig. Totdat dan die klasauditeur, denk ik, het moe weer. En dan is die binnengekomen en die gaf dan het bevel dat er een deken over ons moest gegooid worden. Maar in de tussentijd zagen ze nog de kans van nog een rode inkpot over onze kop en nog een blauwe inkpot over onze kop. Dus we waren niet meer menselijk om zien. Blauwe ogen, dikke lippen, tanden los en wat weet ik allemaal. In de nieuwe wandeling, door wie werd je daar verzorgd? Door de nonnetjes, de zusters van liefde. Maar dat waren dan wel de zusters van haat geworden. Waarom? Want we zaten met 13 in een cel, soms het met 15. En als we iets vroegen, of we hadden hulp nodig, of er was iemand ziek, dan was het altijd door te horen met u beginnen veren. En dat waren nonnetjes? Dat waren nonnen, ja. Dat waren nonnen. Er was zelf een jong meisje, een jonge vrouw moet ik zeggen, 18, 19 jaar. Die was in verwachting en die had barensweeën begonnen. Dat ging dat veel pijn en die reep in die cel, die andere vrouwen repen ook, om voor hulp. Ze heeft de deur opengetrokken, het was de cel neven mij. En ik heb ze horen zeggen... Wie? De zuster, ja. Het nonneke. Als het erin gegaan is dat ze hoort, heeft ze dan ook zo geroepen. Dat waren de nonnen. In de nieuwe wandeling zaten we met 13, soms met 15 in een cel. 15 strooizakken of 12 strooizakken, zoals het uitkwam. Eén een emmer, weer één keer per dag geledigd. Bezoek mochten we niet hebben de eerste weken. Dus we blijven allemaal in ons vol ondergoed zitten. Het was dan niet fris in de cel, dat kun je best voorstellen. Zijn je daar lang gebleven? 3 maanden. En dan? Dan ben ik naar de Wallenstraat gevlogen in Gent. En daar is eigenlijk maar de grote kermis begonnen. Dat was een oude textielfabriek. Daar sliepen we werpstrooizakken tussen de machine. En ons eten kwam dan uit de kantoren van de vroegere winterhulp. Dan moest dan de Wallenstraat in Gent door. En daar kapten ze dan hun... Wie kapte? De volk buiten, hè. Ah, de bevolking? Ze dan, de bevolking, hè, kapte er hun emmers in uit, hun nachtemmers. In ons soep. Toiletemmers. Hun toiletemmers in ons soep. In de soep. En dan krijgen we ons soep met zo'n oog het schaam erop en het vuil erop. En de zanen van ons dit geiten hebben van de honger. Die kon er aan de noem. Want van de honger zou het alles doen. Van verscheidene zijden is ons bevestigd geworden dat het uitkappen van toiletemmers in de soep voor de Wollestraat te Gent niet geregeld, maar toch af en toe gebeurd is. Dit feit en ook het geval van Waffen-SS'ers die als honden werden behandeld, hebben ertoe geleid dat de directeur van de instelling door opgesloten moeders, echtgenoten en zusters van Oostfronters werd gegijzeld, waarna hij dan door 150 à 200 rijkswachters werd ontzet. Dan is er die soep en dat eten binnengebracht onder bewolking. En wij zelf hebben ook beter eten gekregen. Die mannen zijn niet meer in die onderkouders gemoeten. Maar ik heb er wel heel droevige gevallen tegengekomen. Onder andere een DRK, die was met een kindje naar Vlaanderen gekomen. Ik denk dat dat 3 maanden ongeveer zoiets was. En die zijn gevangen genomen. En die is met haar een baby, want de moeder wou het bijhouden. Maar dat wou de wijstand die haar komen oppikken heeft, die wou dat niet. Heeft ze haar kind moeten meenemen en hebben ze aan een wagen gebonden met een koor en een halt en een auto. En voor ieder alles, van een zwarte zogezegd, stopte ze en dan heeft ze moeten zingen Duitsland over alles en Duitse groet moeten brengen. En dat was vallen en opstaan en vallen en opstaan. En met dat kind? Met dat kind. En dat kind is onderwege gestorven. Dat hebben ze dan afgenomen. Ze hebben ze binnengebracht in de Wollestraat. Dat was geen vrouw meer, dat was een monster. Die zag niet blauw, die zag zwart. Die had geen ogen niet meer, haar tanden waren er allemaal uit. En die was ergens suf. Als je er tegen sprak, ze antwoordde niet meer. Als wij zeiden, de committee staat voor gaan te wandelen. Ze beseften het precies niet. Dat is niet meer normaal. Nee, we moesten haar eten in haar handen geven, haar lepel in haar handen geven. En dan heb ik nadien horen zeggen dat ze zich in 48 heeft opgehangen. Opgehangen? Ja. Mm-hmm. Door wie werd je daar bewaakt in die Wollestraat? Door weerstanders en weerstandsters. En hoe is het optreden daar geweest?
Ja, s'nachts kwamen die bijstanders hun keus doen uit de jonge meisjes. Hun keuze doen? Ja, voor mij te nemen. Zijn er heel veel verdwijnen s'nachts en s'morgens kwamen die terug. Uh-huh. Maar die weerstanders, heeft u die beschouwd als echte weerstanders? Nee, dat waren niet de weerstanders van de eerste dag. Dat waren de weerstanders van september, zeggen wij altijd. Dat 44? Was al, ja, dat waren de weerstanders die in september als een Amerikaan binnenkwam, die een band aangedaan hebben, maar was hem geholpen, dat weet ik niet. En die met geweren en revolver liepen. Als ze gedurfd hadden, hadden ze nog een dolk tussen hun tanden gestoken ook. Wat een echte weerstander deed, niet. Die droeg geen wapens toen? Nee, ik heb een paar gezien, maar die waren niet bewapend zoals die weerstanders. En heb je nog andere gevangenissen meegemaakt? En dan ben ik van de Wollenstraat naar Dendermonde gegaan. Daar waren dan weer vrouwelijke bewaksters en ook mannelijke, ook weer weerstanders. Maar daar in Dendermonde waren een paar vrouwelijke bewaksters die wel degelijk in een KZ hadden gezeten. Concentratiekamp? Ja. En er was er één baan waar we heel veel hulp van kregen. En hoe verklaart je dat precies, die vrouw die in een concentratiekamp had gezeten, dat die zo goed voor jullie was? Ik denk dat ze ergens mee voelde wat het was om opgesloten te zijn. Ah, ja. En om hun vrijheid kwijt te zijn. Ah, ja. Vlak voor de bevrijding vlucht de kunstschilder Albert Servaas met twee van zijn jongste dochters naar Duitsland. Daar zorgde zijn zoon Jan, dankzij zijn relaties met nazi-filosoof Alfred Rosenberg, voor een visum, zodat vader Servaas en zijn twee dochters in Zwitserland geraakten. Een andere zoon vocht toen nog aan het Oostfront. Mevrouw Servaas bleef met haar oudste dochter te Sint-Martens-Latem achter om het grote landhuis van het gezin Servaas bij de bevrijding te beschermen. Zij waren toen hier in Latem, dus in hun landhuis. En bij die bevrijding is er iets gebeurd? Nee, er is helemaal niks gebeurd. Maar mijn moeder is zo verstandig geweest van het huis ter beschikking te stellen van de Canadese officieren om daar een officierscasino in te richten. En zodoende was zij automatisch beschermd. Dat was een zet eigenlijk? Dat was eigenlijk een goed doordachte zet. En precies daardoor zijn moeder en de oudste dochter, dat was dus Lidwin, ja. Niet door de repressie getroffen geworden, nee. in september 1944? Helemaal niet. En die Canadezen zijn daar toch niet... Toch, die zijn er door heel de winter gebleven. Ik vermoed na het Ardennenoffensief zijn ze dus terug vertrokken naar het front. Ah, maar er is nog een, dacht ik, nog een tweede repressie. Ja, die is gekomen in de meidagen. In de meidagen van 1945 was er een tweede repressiegolf. En dan is mijn moeder aangehouden samen met mijn zuster. Mijn moeder is opgesloten in het gevangen van de Nieuwe Wandeling. En mijn zuster is ondergebracht in de kazerne van de Wollenstraat. Enfin, het gevangen van de Wollenstraat, die vroeger een fabriek was, die als gevangen ingericht werd. Ah, ja. Men moest dus die fabriek in de Wollenstraat inschakelen, omdat men vele collaboratiemensen had opgepakt. Ja. En er was geen plaats in de gevangenis, nee. In de Nieuwe Wandeling. Nee. Ja? En ze hebben daar een tijd blijven vastzitten? Mijn moeder heeft 6 maanden vastgezeten in het gevangen en ze is vrijgelaten zonder enige veroordeling. En mijn zuster zal in diezelfde periode ook vrijgelaten geweest zijn. Ook zonder veroordeling? Ook zonder veroordeling. Ja, dus eigenlijk was er, laten we zeggen, het ergste was nog niet gebeurd. Nee, mijn zuster is daar uit het gevangen teruggekomen als een gebroken mens, een wrak. En we hebben achteraf maar zo stukje bij stukje vernomen wat er gebeurd is in deze instelling daar. In de Wollenstraat? In de Wollenstraat. Want de bewakers, dat waren geen officiële cipieren. Dat waren weerstandsmensen die daar dienst deden als bewaker. Bij gebrek aan cipieren waarschijnlijk. En die hadden zo voor voorbijverdiensten
hadden ze zij zeg maar met dronken of al of niet dronken Engelse soldaten een koepje geslagen. En die mochten daar binnen in die damesafdeling. En ze konden daar eens een lust bot vieren op die meisjes en die vrouwen die daar gevangen zaten. En mijn zuster is ook een van die slachtoffers geweest. En toen dat gebeurd was... Toen dat gebeurd was, heeft professor Soenen, of dokter Soenen, die daar het hoofd was van de gezondheidsafdeling, die ook gevangen was, zoals vele andere dokters daar, heeft mijn zuster daar behandeld en bij zich genomen. En heeft om te voorkomen dat ze nog in de gewone gevangenisafdelingen zou terechtkomen, als infirmière ingeschakeld met witte kielen, noem maar op en noem maar op, om ze een beetje dus te beschermen. En op haar, terug op haar positieve te brengen. En proberen terug op haar positieve te brengen. Want ik kan vermoeden dat uw zuster Lidwin zwaar was aangeslagen door die verkrachting. Dat was ze. Maar was er daar in de Wollestraat dan geen almoezenier die zulke dingen daar kon beletten? De hoofdalmoezenier daar, de Rooms-Katholieke, moet ik erbij voegen. Dat is iemand die er zijn plezier in vond om juist wanneer de dames aan hun toiletten bezig waren, in samenspel met die bewakers, die dames daar te komen lastigvallen. Hij was ervoor gekend. Trouwens, het is dezelfde almoezenier die hier in het Gentse, toen ze de vader van commissaris Gordijn neergeschoten in zijn huis en die erbij was bij die wende, geweigerd heeft van en van hem te berechten of bij te staan om het even wat. Men zegt ze dat hij naar hem geschopt heeft. En hij lag daar te zieltogen. Dat is diezelfde almoezenier. Die almoezenier was die dan, laten we zeggen, een verzetsman? Hij was zo gezegd bij het verzet, ja. En eens vrij, heeft uw zuster zich dan kunnen herpakken? Mijn zuster heeft zich nooit meer kunnen herpakken. Ze is totaal neurasteniek geworden en we hebben ze nog een tijdje bij mijn vader laten verblijven in Zwitserland. Luchtverandering enzovoort, maar het heeft allemaal niet veel gebaat. Hoe oud was uw zuster toen? Ze was toen 25, 26 jaar. En ze was nog niet getrouwd? Nee, ze was wel verloofd. Maar de verloofde die ze had, die heeft het ook opgegeven. Misschien... En laten vallen? En laten vallen, ja, zo, ja. De naam van de familie was in die tijd precies geen pluspunt, niet wel, op dat moment. Hè. Dus ze heeft hij nooit meer gezien. En dat heeft ook wel een rol gespeeld. En dan wat mijn vader dus tegengekomen is, heeft haar ook wel diep geschokt. En dan, als van welstellende familie die wij toch steeds geweest zijn, dan moeten wonen in een Gentse krotwoning. En daar later niet mogen terugkeren, want dat was een van de orders die ze hadden. Ze moesten zich iedereen, ik weet niet hoeveel keer in de week, aanmelden bij de plaatselijke politieagent en ze mochten naar later niet terug. Het feit dat eigenlijk het hele gezin in de collaboratie geweten heeft hoe laat het was, en ook het feit dus, haalt u aan dat men een Torenhof, geloof ik, heet in het landhuis, ja. Klein kasteelken, hè? Ja. Dat hebben ze moeten verlaten, dat heeft op haar ook ingewerkt. Zeker, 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 ja. Zeker. Het feit dat men vroeger wel gesteld was dat men in armoe zat, heeft ook gespeeld. Ja, ja. En wat maar uiteindelijk, omdat ik u onderbreek, uiteindelijk heeft ze het opgegeven, ze heeft zich zelfmoord. Zelfmoord gepleegd? Ja, ze is zelfmoord gepleegd. Een tube weer en al ingeslikt op een avond en zondagsmorgens hebben ze ze dood teruggevonden. Het was te laat. Oh ja. In ons vorige programma deed verzetsman Bastien Verhulst het wel pijnlijke verhaal van het ombrengen van de onderwijzer en vader van 11 kinderen Herman de Vos te Aalst. Deze moest eraan geloven omdat de gewapende partizanen diegene die ze eerst hadden willen van kant maken, namelijk Jozef van Overstraten van de Vlaamse Toeristenbond en vader van Oostfronter Toon van Overstraten, niet thuis hadden gevonden. De Vos, die nochtans begin 1942 ontslag uit het VNV had genomen, kon volgens hen gemakkelijk de plaats van Overstraten innemen, want beide waren toch na enkele dagen opsluiting door het Belgisch gerecht vrijgelaten, omdat tegen hen in zaken collaboratie blijkbaar niets in te brengen was. De regering Pierlot had inderdaad binnen 1 week na haar terugkeer uit Londen de vrijlating bevolen van de gedetineerden tegen wie er onvoldoende belastende getuigenissen of aanklachten waren uitgebracht, ook al,
omdat de gevangenissen de stroom van opgepakte verdachten onmogelijk konden slikken. Uit ongenoegen over zulke volgens hen onverantwoorde en onvaderlandse daad van vrijlating en om aan te tonen dat het verzet en niet het gerecht toen de lakens uitdeelde, schoten de partizanen dan maar de vos neer. Hoewel de daders gekend waren, werden ze toen niet vervolgd. Dat zal maar eerst gebeuren wanneer opnieuw enkele partizanen nog in mei 1945, dus meer dan 8 maanden na de bevrijding, nogmaals het recht in eigen handen namen, eigenmachtig over leven en dood van medeburgers besliste en de Aalsterse schepen Pierre Cornelis van kant maakte. Eerst dan maar zullen de partizanen die de vos hadden vermoord weliswaar worden veroordeeld, maar opvallend spoedig worden vrijgelaten. Hoe verklaart u dat dit geval Cornelis zich nog in mei 1945, dus 9 maanden na de bevrijding, kon voordoen? Wel ja, dat was het gevolg van die vrijlating, die thuiskomst van die politieke gevangenen die in de concentratiekampen hadden gezeten. Er was dus een tweede golf van repressie. En de moeder van een van die, politieke gevangenen, Bob Ringoire, die beweerde dat Cornelis haar zoon verraden had en dat hij zo naar de concentratiekamp was gevoerd. En u heeft dat kunnen nagaan, was dat juist? En dat was niet juist. Dat was niet juist. Dat was onjuist. Dat was onjuist, ja. En wat heeft dan Cornelis gedaan? Cornelis, dus dat gerecht, dus dat volksgerecht, dat die mannen hadden samengesteld, daar heeft Cornelis zichzelf gaan presenteren om te bewijzen dat hij geen fouten had en dat hij het niet gedaan had. Mm-hmm. Hij werd ook beschuldigd door iemand van economische collaboratie. Hè. Dat heeft hij ook gaan weerleggen. Hè. Ja. Nu, die Pierre Cornelis, wie was dat eigenlijk? Wat voor iemand was dat? Wel, Pierre Cornelis was een groot zakenman. Hij was directeur bij de glucoselie nucleair hier te Aalst. Hij was voor de oorlog reeds schepen van onderwijs en kunst. En hij heeft binnen de oorlog dat schepen aan voortgezet, maar schepen van bevoorrading. O ja. Hij was ook voorzitter van Eendracht Aalst. Het feit dat Pierre Cornelis ook tijdens de oorlog schepen is gebleven, is dat de Aalst door de bevolking en door het verzet beschouwd geworden als een vorm van collaboratie? Nee, Cornelis was veel te slim om aan collaboratie te doen. Hij steunde het verzet, hij hielp en steunde de werkweigeraars, de ondergedoken. En, maar natuurlijk door zijn ambt van schepen van bevoorrading moest hij wel af en toe in contact komen met de bezetter. Het is nooit bewezen geworden dat Cornelis aan collaboratie heeft gedaan. En hij wist te veel over vele mensen. Vele duistere zaakjes van tijdens de oorlog. Kunt u ons daar een voorbeeld van geven? Van zo'n duister zaakje dat iemand hem... Bijvoorbeeld Walgraaf, die op het proces zijn grootste aanklager was. Die was aangehouden door de Duitsers voor een klein zaakje van weerstand, geloof ik. En het is dankzij Cornelis dat Walgraaf vrijgekomen is. En wat heeft Walgraaf dan verteld aan Cornelis? En Walgraaf heeft dan aan Cornelis verteld dat tijdens zijn aanhouding hij Benny Nichels en een De Bruin verklikt had die slagblaadjes hadden uitgegeven. Oh, hij had zijn medestanders verklikt? Hij had zijn medestanders verklikt, ja. En hij had dat verteld aan Cornelis, En hij had dat verteld aan Cornelis. En ziet gij een verband met zijn nadrukkelijk vervolgen van Cornelis? Dat Walgraaf zo nadrukkelijk en beschuldigde van alles? Ja, dat zal wel de naad geweest hebben vanwege Walgraaf tegenover Cornelis. Oh ja. De schrik die bij Walgraaf erin zat? Ja. Dat Cornelis dat zou uitbrengen? Ja. Ja. Oh ja. In welke omstandigheden heeft de moord op Pierre Cornelis zich dan voorgedaan? Op 13 mei 1945 werd er door het regionaal comité van het OF een affiche uitgehangen waarin vermeld stond dat verschillende firma's van de stad, waaronder de firma van Pierre Cornelis, moesten sluiten of dat ze niet verantwoordelijk waren voor de gevolgen. Cornelis werd door de Walgraaf, die deel uitmaakte van dat comité, aangeklaagd als
economische collaboratie. Om 22:00 s'avonds werd de politie opgebeld door het OF om te zeggen dat ze Cornelis moesten aanhouden of dat er verschrikkelijke gevolgen zouden gebeuren. Om 11:00 is Cornelis dan zelf verschenen voor dat comité en heeft documenten meegebracht waarin hij kon bewijzen, documenten van zijn firma, waarin hij kon bewijzen dat er aan geen economische collaboratie had plaatsgenomen. Bert van Oorik, die tegenwoordig was op die vergadering, heeft Cornelis de hand gedrukt en gezegd, je mocht vrij uitgaan, u hebt geen schuld aan economische collaboratie. Twee dagen later, dus dat was dan de 15e mei 1945, zijn er drie mannen komen aanbellen s'avonds om 11:00 nog om 11:30 bij mevrouw Cornelis. En die vermomd waren. Die was alleen thuis? Ze was alleen thuis. Haar man was op de vergadering van Eendracht Aalst, waar ik ook tegenwoordig was. Hij als voorzitter, hij is naar huis gegaan. Maar mevrouw Cornelis was alleen thuis. En die drie mannen daar. Ja, die zijn binnengekomen en hebben gevraagd, is Cornelis thuis? Ja. Ze heeft gezegd van nee. En hoe gaven die zich uit? Die gaven zich uit als man, als leden van de veiligheid van de staat. Ze zijn dus met mevrouw Cornelis naar boven naar deze verdieping gegaan en hebben daar zitten wachten op de thuiskomst van Pierre Cornelis. Die is 1:30 later naar huis gekomen. Zij had het gehoord en mevrouw heeft willen roepen, maar ze hebben haar mond toegesnoerd. Dan is Cornelis binnengekomen en als zij boven kwam, hebben ze gezegd, zijt gij Cornelis? En hebben ze hem geschoten. 6 kogels had hij in zijn lijf. En dan zijn ze willen vluchten. En terwijl ze schoten, is er een die een rolluik met veel geweld laten naar beneden stuiten heeft, om dat geluid te dempen. Ze zijn naar beneden gelopen om weg te gaan. En ze hadden de sleutels uit de zakken van Cornelis genomen, een bos sleutels. Die daar lag te zieltogen? Die daar lag te zieltogen, uit zijn zak genomen. En ze hebben de deur willen opendoen. En in de deur is de sleutel gebroken in het sleutelgat. En dan hebben ze mevrouw Cornelis verplicht om langs de achterkant, in de uitweg te wijzen langs de achter. Dan is die in Doms, een Hollander, teruggekomen naar bij Cornelis, heeft zijn portefeuille genomen, waar er 13.000 frank in stak, dat nu zeker en vast een 250.000 zou betekenen. En die Hollander Doms heeft die 13.000 frank gestolen dan? Heeft die 13.000 frank gestolen, ja. Ja. En heeft Pierre Cornelis nog iets kunnen zeggen aan zijn vrouw? Wel, Pierre Cornelis die heeft nog juist kunnen stamelen, dat heb ik toch niet verdiend, aan zijn vrouw. En is dan weggevoerd naar het ziekenhuis? En is dan weggevoerd naar het ziekenhuis, met de gevolgen. Maar hij is daarin gebleven? Hij is daarin gebleven, ja. Nu, hoe heeft de bevolking van Aalst op die moord gereageerd? Wel, de bevolking was verontwaardigd, was met verstomming geslagen. Gans de bevolking van Aalst leefde daarmee mee. En als hij dan begraven is, Pierre Cornelis, was er toen veel volk? Als hij begraven is, was er een massa volk, gans de stad was geloof ik op de been. Maar het was gebeurd, hè, dus hij was overleden en begraven. En heeft men de daders kunnen aanhouden en veroordelen van die moord op Pierre Cornelis? Ja. Walgraaf kreeg de doodstraf, de Bom 15 jaar dwangarbeid, de Smet 20 jaar echtenis. En Doms, die niet had geschoten, maar die portefeuille gestolen had met 13.000 frank, kreeg 10 jaar. En het is in gevolge dat proces tegen de daders van de moord op Cornelis, dat er ook een proces is geweest in zaken het geval De Vos. De Vos. Hè? De tongen zijn losgekomen en is aan het rollen gegaan. Ah, ja. En dan is het uitgekomen wie dat dus de moord op De Vos ook had gepleegd. Ja, want de bom hè, die je daar vermeldde, ja. Als een van de veroordelen in het proces in de zaak Cornelis, die was trouwens ook betrokken in het geval De Vos. In het geval De Vos, ja. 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 Die nou, meneer Verhulst, als verzetsman van tijdens de oorlog, hoe oordeelt u dan over die moorden op De Vos en Cornelis? Voor ons waren het echte misdaden. Het was niet aan ons om op te treden in de plaats van het Belgisch gerecht. En zeker niet om mensen te beoordelen die door dat Belgisch gerecht waren vrijgelaten. Voor ons verzetslui was het een erge zaak dat zulke kerels bij de bevrijding bij ons konden aansluiten en de echte weerstanders verdrongen, zover dat wij zijn weggegaan. Wij hebben niet de fascisten bevochten
om na de oorlog die fascistische methodes toe te passen. Verzetslui namen hun haat tegen alles wat met collaboratie te maken had zelfs mee toen ze als vrijwilligers in het Belgisch leger naar Duitsland trokken. Een aantal eenheden van het Belgisch leger in Duitsland hadden van de Belgische overheid de opdracht ontvangen inzake incivisme verdachte personen op te sporen. Zij hielden regelmatig, dus in opdracht, zulke verdachten aan en maakten lijsten van aangehouden personen aan de Belgische overheid over. Doch in één enkel ons bekend geval gingen enkele legervrijwilligers, tevens verzetslui, niet alleen zonder opdracht, dus op eigen initiatief, over tot de aanhouding van 5 door hen van collaboratie verdachte en naar Duitsland gevluchte Belgen, maar begingen zij op deze ongewapende landgenoten een regelrechte moord. De weduwe van één van de vermoorden, René Baart, toneelcriticus bij Le Pays Réel, was bereid ons te woord te staan. Je crois que vous avez avec votre mari quitté la Belgique début septembre pour fuir vers l'Allemagne. C'est exact. Et pourquoi votre mari a pensé de devoir quitter la Belgique? Ben, c'est-à-dire qu'à la dernière minute, il y a des amis qui ont tellement insisté, lui disant que c'était un risque pour lui de rester ici, pour éviter toute répression. Mon mari s'est laissé convaincre, je dirais, et subitement, il voulait partir, il est rentré, et nous avons fait chacun une valise, et nous sommes partis comme ça, sur le champ. Le 7 mai 1945, madame, vous trouviez, je crois, à Lauenau, dans le Hanovre, tout près de la ville de Minden. Le 7 mai, c'était le 7 mai 45, c'était le jour où les troupes allemandes se sont rendues. Et qu'est-ce qui s'est passé avec dans votre famille? Eh bien, j'étais logée avec mon mari et ma petite fille parce que je venais de sortir de maternité, j'avais un bébé de 5 semaines. Nous étions dans une maison, donc à Lauenau. Et ce jour-là, mon mari aidait les gens chez qui nous étions à rentrer du bois. J'ai entendu subitement un bruit qui m'a paru insolite. Et je suis sortie, et qu'est-ce que j'ai vu? Mon mari acculé dans un coin de la cour, et 3 soldats belges, mitraillettes devant lui. J'ai crié même, halte-là, que faites-vous? Bon. Mais un m'a interpellé en me demandant pourquoi nous étions partis, ou une chose. Et sans, je dirais, presque écouter ce que je pouvais lui dire, ils ont emmené mon mari, et à ce moment-là, à la rue, sur la route, j'ai vu un camion qui contenait d'autres Belges qui étaient donc, qui résidaient à Lauenau. Arrêtés, bien sûr, à Lauenau. Ils étaient entourés en tout de 10 soldats. Belges. Oui, bien sûr, 10 soldats belges, monsieur. Et il y avait donc, mon mari était le 5e Belge, si vous voulez, je dirais civil, pour employer le mot civique, vraisemblablement, puisque ces autres personnes étaient des rexistes, ce que mon mari d'ailleurs n'était pas. Mais peu importe, ils étaient donc sur ce camion. Ils ont emmené mon mari, j'ai même couru pour lui donner sa pantoufle parce que de plus il était blessé. J'ai voulu lui redonner cette pantoufle et il y en a tout de suite un qui a branché une mitraillette sur moi et je lui ai même reproché. Je dis mais enfin c'est ridicule, voyez bien que cet homme souffre, je vais lui donner sa pantoufle. Et je dois vous dire que cet incident, s'il n'avait pas été aussi dramatique qu'il a été, ben, c'était même ridicule des histoires comme ça. Enfin, toujours est-il que le camion a tourné, j'ai fait signe à mon mari, puis j'ai bien vu qu'il avait un air consterné. Mais à ce moment-là, j'ai toujours cru que c'était des Belges qui venaient, des soldats belges qui venaient arrêter donc les inciviques, qui venaient les arrêter et qui allaient les conduire indirectement en prison. Et le camion a tourné la route et je ne savais pas ce qu'il était devenu. Vous pensez dans quel état je me trouvais. Et j'ai tâché, je suis sortie à mon tour pour m'informer. Et c'est ainsi que j'ai appris, si je me souviens bien, par la fille Van Brusselen, ce qui s'était passé. Ces autres messieurs qui étaient arrêtés, les 4 autres, étaient des rexistes. Et je dois supposer que chez la famille Van Brusselen, ils avaient obtenu la liste des Belges se trouvant. Des civils belges, si je puis dire, résidant donc à Lauenau. Et ce Van Brusselen était, je suppose, celui qui s'occupait de la communauté. Exactement, rexiste. De la communauté des rexistes qui là-bas. Était là déjà depuis leur exil ou leur exode de Belgique, de Bruxelles. Mais comment ces soldats avaient trouvé l'adresse des Van Brusselen et votre adresse?
Bien, écoutez, je crois ne pas l'avoir su au moment même, mais ça doit être la fille de M. Van Brusselen qui m'a expliqué la chose. C'était une, il y avait qui travaillait pour cette communauté, notamment une jeune fille belge qui avait dû être, qui était partie en tant que travailleur volontaire et puis qui finalement avait échoué là. Du nom de Mariette. Mariette, oui. Et il paraît que M. Van Brusselen, à tort ou à raison, l'avait réprimandée et elle en voulait à M. Van Brusselen. Cette jeune fille a rencontré des soldats belges, très contente de les voir d'accord, et a tout de suite, à mon avis, voulu tirer vengeance des remarques que mon père Van Brusselen lui avait faites. Et à ce moment-là, les soldats sont arrivés dans la maison de Van Brusselen. Est-ce que ce Van Brusselen a été battu? À mon avis, ils ont été tous battus. Parce que dans la maison, après, la fille a retrouvé une paire de lunettes d'un côté, un appareil dentaire d'un autre, et des choses comme ça. Puis elle a entendu certainement des coups et on l'a même menacée elle-même, alors qu'elle venait également d'avoir un petit bébé. Ouais. Ils ont bien vu que la petite fille était là. Et en sortant de là, les soldats belges lui ont dit quelque chose d'aussi joli que « Oh, votre fille, elle sera bonne pour être putain plus tard » ou une remarque semblable. Mais qu'est-ce qui s'est passé des rexistes arrêtés, madame? Eh bien, ces rexistes, et je vous signale entre parenthèses que mon mari n'était même pas rexiste, ces inciviques ont été emmenés dans un bois près de Rensdorf, abattus et couverts de feuillage. Trois jours après l'arrestation de mon mari, moi-même, j'avais été obligée de rentrer en Belgique. J'ai été pendant plus de 2 ans sans nouvelles de mon mari. Vous ne saviez même pas qu'il était mort? Ah non, je ne le savais pas. J'ai écrit partout. Je savais quelle était la compagnie qui avait fait cette tuerie. Et je me suis adressée de tous côtés pour savoir, pour avoir des nouvelles de mon mari. Et pendant 2 ans, je ne savais pas s'il était malade, s'il était dans une prison. J'ignorais tout à fait ce qu'il était devenu. J'étais dans la plus grande angoisse qui soit. Alors, j'ai appris... La mort de votre mari. Oui. Et à ce moment-là, j'ai d'ailleurs intenté un procès contre ces assassins dont je ne connaissais pas les noms, mais dont je connaissais la compagnie. Et ce procès, mon avocat m'avait recommandé de ne demander que des dommages, si je puis dire, moraux et donc des dommages matériels. Et en une première instance, nous avons été déboutés. À la suite de quoi, nous sommes passés en appel et j'ai eu gain de cause. Mon avocat réclamait 1 million de dommages et j'ai quand même finalement, avec beaucoup de patience, touché 100 000 francs. Mais ces soldats belges qui avaient tué là, je crois même de leur propre initiative, ces rexistes qui résidaient à Launau, est-ce qu'ils n'ont pas été en prison? Ah, ils n'ont jamais été inquiétés, n'ont pas fait de prison, il n'y a pas eu de procès à leur charge, ils ont été libres. Mais je crois que c'est contraire aux normes dans une armée, on ne peut pas tuer des civils comme ça. Comment expliquez-vous qu'ils n'ont pas été en prison? Oui. Le commandant qui devait faire rapport n'a pas fait de rapport sur ce qui s'était passé. Et ce n'est que longtemps après, je suppose qu'on a... Non. Ce n'est que longtemps après qu'on a su ce qui s'était passé. Mais ils n'ont pas été inquiétés. Ils ont été couverts. Parce que... Oui. Mais... depuis lors, vous êtes seule. Ah oui, bien sûr. J'ai dû travailler pour élever ma fille, bien sûr. Oui. Je suis restée seule, bien sûr. C'est une chose dont, je dois vous dire franchement, j'évite même de parler, parce que c'est une chose qui m'a fait un mal terrible. Et il y a peu encore, je ne savais pas en parler sans avoir les larmes aux yeux, ce que vous pouvez comprendre, parce que j'aimais mon mari et je me suis trouvée là, en plus, avec une petite fille à élever. Ce que je trouve que c'est ignoble, un acte pareil. Un homme qui était, un homme, je peux dire juste, un homme qui était intrinsèque, pur et tout, dans le bon sens du mot, hein, quand on parle de pureté, mais... Pourquoi, sans procès, ces gens se sont-ils estimés justiciers
et tuer des gens, c'est un meurtre pur et simple. Pour moi, il n'y a pas d'explication. Comment expliquez-vous que ces soldats belges qui ont tué ces réxistes n'ont pas été mis en prison? Je suppose qu'en grande partie, c'est dû aux bonnes influences dont eux pouvaient jouir. À mon avis, le principal instigateur de toute l'expédition qui s'est faite pour recueillir ces saints civiques était le fils Fernand de Metz, le fils du gouverneur de Brabant à l'époque. Fernand de Metz was inderdaad eind december 1945 gouverneur van Brabant geworden. Tevoren had hij van eind september 1944 tot begin februari 1945 als minister voor landsverdediging deel uitgemaakt van het naoorlogse ministerie Pierlot. Uit ons onderzoek van de gerechtsstukken is gebleken dat de betrokken Belgische legereenheid, bestaande uit jonge verzetslui die vrijwillig dienst hadden genomen, nooit een bevel heeft ontvangen om de vijf van collaboratieverdachte personen aan te houden en zeker niet te vermoorden. Dit blijkt uit de verklaringen die voor de gerechtelijke commissie van het krijgsauditoraat werden afgelegd door de reserveluitenant die het bevel over deze eenheid voerde, maar niet aan de actie had deelgenomen en die de betrokken manschappen na de terechtstellingen heeft ondervraagd. De omgebrachte vijf landgenoten waren trouwens allen ongewapend en omvatten twee personen op gevorderde leeftijd, een gehandicapte en een dichter toneelcriticus. Nu bepaalt geen elementen die enig gevaar konden vormen voor tot de tanden gewapende militairen. Dat het om terechtstellingen op eigen initiatief van enkele Belgische militairen tevens gewezen verzetslui ging, terechtstellingen die door de bevelvoerende officier voor zijn hiërarchische overheid verborgen werd gehouden, opdat en het leger en het verzet niet zouden geblameerd worden, blijkt uit zijn volgende verklaring. Bij het verhoor van de betrokken manschappen heb ik kunnen opmaken dat het om terechtstellingen met voorbedachte raden ging. Bij gevolg vergissen diegenen zich die menen dat het geval van Launau het Belgisch leger of zijn overheid in het gedrang brengt, aangezien nooit een bevel daartoe van hoger hand is uitgegaan. Andere soldaten van dezelfde eenheid hebben trouwens geweigerd aan de terechtstellingen deel te nemen. Het is opvallend nochtans dat niemand van de daders werd gestraft. En de bevelvoerende officier, die nochtans bewust de militaire voorschriften met de voeten had getreden en dit trouwens ook heeft toegegeven, heeft zelfs geen blaam gekregen.